Next Bozo, opnieuw tellen, Alas Jano Lassie. Ja. We zou opnieuw tellen, you know Chara San Sami. Opnieuw tellen. If next no ma klop, da teren baka. Ome barika ne de mameki. 1000 barika ne next ne klop. Next ne klop. Opnieuw. Next ne klop, Je mag zweten. Water drinken. Water drinken. Je mag zweten. Opnieuw tellen. Nee, je gaat niet weg. Je moet het opnieuw tellen. Opnieuw tellen, zeg ik. Ja man, en wij gaan protesteren. Je gaat niet weg. Wij gaan protesteren, dat is sowieso. Nee, je tere baka. If Asan no ma klop, wa fasi moest de vak klop. If je tere opnieuw, dan je tere opnieuw maar am klop. Klaar. Dit gaan we niet tolereren toch? Kijk hier zo. Unakade is de mountain ja, committee de mountain ja, da afanja zopsa. You weary, me weary too.